lunch. Hey, cause girl, I like you. Okay. Ja, de Belg Francis Geldoffer, die realiseert volgens mij de beste overtijd voor zijn landgenoot Thomas Verwondel. Ondertussen wordt de tijd verbeterd. Ja, nogmaals. En dat moet een van onze Spaanse rijders zijn, ja. Ondertussen is naast de ronde Robbentijd nu voor Joey de Wolf. Nummer 666. Vanuit Oostburg. Voor de Spanjaarden. Christian Lino Caimano. The second time from the man from Spain. We zullen ook naar de hobbyrijders groep 2. Ja, ieder alsjeblieft voor uw tijdstraining. Zaandag 10, hobbyklasse, groep 2. Ja, ieder alsjeblieft. Nog steeds uw video. Second time. Voor Christian Mano D'Amando. Jullie kijken wie daar op 3 zitten, dat is de Belg Jonas van Damme. 4 voor Matthias van den Houwen. Is het dan 5 voor Matthijs van Doorn? Die moet er even wachten, want ja, inderdaad. Oh, we hebben 2 Spanjaarden vooraan in de plaats 2 en 3. Daar nog steeds voor de beste tijd van Joey de Wolf. Na de aankomst uitleggen. Arne Meulemeester, vier groepen hobbyrijders. De eerste 6 gaan door naar de halve finale. 4 zijn we weg met de gestap. Van de hobbyklasse, dat zijn dus de nieuwe stadgenoot-hobbyrijders. De leiding wordt genomen door de stadgenoot 17. Stadgenoot 17 pakt hier de leiding. Die staat hier niet op de lijst. Wat kan ik hier zien? Dat is Benny Dames. Benny Dames van de leiding. Benny Dames, hij van de leiding. Hij staat voor de eerste 6 posities. Zij gaan door. Oh! Dan valt er bij voor de derde plaats. Spectaculaire volgende bij de aan. Dan het nummer 666 meter. Voor de eerste tijd dat is Joey de Wolf. Oh, Joey de Wolf, die gaat er naar de eigen staat daar stil. Joey de Wolf. De leider van Benny Dames, voor de plaats van de derde plaats voor Sartorius. Equipa, Sartorius Equipa. Op een derde plaats, vierde plaats voor Jacco van der Linden, vijfde plaats voor Leon Moortman. En op de belangrijke 16e plaats Matthias van der Houwen. Ja, Sartorius heet eigenlijk Equipa Risodes.
Zo moet je mij naar de rood van Pizza afkomt. De Nederlandse stadsen nummer 73. Omdat de achternaam altijd een beetje moeilijk is voor ons Nederlanders. Mogen we het gewoon Kipa noemen. Want zo kan iedereen een fantastische positie. John Wevers op een zevende plaats met nummer 83. Achtste positie voor Becky Dames. Valt terug van een eerste naar de achtste plaats. Dat zijn de dames die de bocht
desde de andere kant op, jongens. Thank you.
Dan die mensen zijn er bij en
die ik in het afgelopen seizoen al weekend aan het werk zie natuurlijk. En ook zijn zoontje en ondertussen bij de jeugd. Zico en Nico. Jawel. Ik ga inderdaad de winnaar vandaan komen hier in die categorie hobbyklasse. Die komen er morgen natuurlijk ook opnieuw. Maar dan in andere categorieën, andere namen uiteraard. Ik kom in Oostenburg, Doei Kroon! Die zijn er heel wat supporters, hè? Okay, let's go. Okay, let's go.